Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen, de ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven en het graf van onze geheimen. Ga met ons mee, op zoek naar sporen van ons verleden, om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. Even ten zuiden van het Maasdorpje Afferde zijn archeologen bezig met een proefsleuvenonderzoek. Ze zijn op zoek naar archeologische resten uit de Romeinse tijd. Ger Hoebe gaat een kijkje nemen. Axel, wat gebeurt daar? We zijn hier bezig met een proefsleuvenonderzoek. Dat doen we omdat hier in 2006 fragmenten van Romeinse dakpannen zijn gevonden aan het oppervlak. En stukjes Romeins aardewerk. Direct aansluitend aan die vondst heb ik hier een 30-tal boringen gezet om te kijken of die vindplaats dus beter in kaart konden brengen. Ik heb nog meer fragmenten dakpan opgeboord, scherven gevonden. Maar we weten nog niet precies, het is een Romeinse vindplaats, we weten niet precies wat het voorstelt. En daarom heb ik 2 proefsleuven aangelegd om te kijken of we grondsporen tegenkomen. Ja, als je dakpannen vindt, dan ligt het voor de hand dat er een gebouwtje zou kunnen zijn geweest. Zeker, we verwachten inderdaad ook wel een nederzetting of iets waar huizen hebben gestaan uit de Romeinse tijd. Ja, en dat zou weer niet zo vreemd zijn, want hier in de buurt hebben meer Romeinse gebouwen gestaan, hè? Ja, in 2001 is hier proefsleuvenonderzoek uitgevoerd. En hebben ze resten gevonden van een Romeins gebouw, waarschijnlijk een villa. Rome werd volgens de overlevering gesticht in het jaar 753 voor Christus. In de eeuwen erna groeide het stadje langzaam uit tot een indrukwekkend rijk. De Romeinse legeraanvoerder Julius Caesar veroverde rond 50 voor Christus het gebied dat we tegenwoordig als Limburg aanduiden. Het verweer van de Germaanse stam der Eburonen onder hun leider Ambiorix mocht niet baten. De Romeinen dwongen de lokale bevolking hardhandig onder hun bestuur. Limburg werd deel van de Romeinse provincie Germania Inferior, oftewel beneden Germanië. De Rijn werd de grens. Dit is die akker, Tessa. Ja, dat klopt. Dit is de akker waarin de Romeinse villa ligt. En wanneer hebben jullie die gevonden? Hij is niet door ons gevonden, maar door een lokale amateurarcheoloog in de jaren 90. Het gebeurt vaak, hè? Dat gebeurt heel vaak inderdaad. En die heeft zijn vondsten bij ons gemeld. En vervolgens hebben wij in 2000 boringen uitgevoerd en in 2001 een proefsleuvenonderzoek. En daarvan heb ik hier een kaartje. Oh ja, dat zijn die proefsleuven? Ja. En wat heeft jullie dat geleerd? Wat is hier geweest en hoe groot was dat? We kennen de precieze omvang van het gebouw niet. We hebben de delen van blootgelegd. Maar uit parallellen in bijvoorbeeld Zuid-Limburg blijkt dat de hoofdgebouwen van die villa-terreinen die kunnen enkele tientallen meters breed en zeg 10, 20 meter diep geweest zijn. Dus dat zijn flinke gebouwen geweest. Het huidige Limburg fungeerde in de Romeinse tijd als achterland van de grensgebieden langs de Rijn, waar grote hoeveelheden Romeinse militairen waren gelegerd. Daarom werden in Limburg vele Romeinse villa's gesticht. Hoewel met name Zuid-Limburg bekend staat om zijn vele villa's, zijn er in Noord-Limburg door de jaren heen ook al meerdere ontdekt. Waaronder de villa in Afferden. Wat zien we hier nou? We hebben hier in de proefsleuf een grote concentratie Romeins bouwmateriaal. Dat is die rode vlek hier zo. Ja. En daar liggen allemaal dakpan- en baksteenfragmenten liggen daarin. Daaromheen loopt een greppeltje gevuld met lichtgrijze klei. Ja, zo. En we vermoeden dat dat een funderingsgreppeltje is geweest. Daar heeft een muur gestaan.
Ja, daar heeft een muur gestaan, dus daar heeft ook een gebouwtje gestaan. Dat staat hier op tekening trouwens, hè? Ja, hier hebben we de funderingssleufje op de tekening gezet met 3 steunbeertjes. En hier in het midden is dus de concentratie met het Romeins bouwmateriaal. Wat is dat dan? Daarnaast liggen nog een 3-4-tal kuilen. En in die kuilen zijn ook Romeinse fragmenten dakpan gevonden. En dat hangt allemaal samen met het Romeinse gebouw wat we hier in de proefsleuf hebben aangesneden. Tessa, we zitten hier met een deel van de vondsten. Ik heb ook iets gevonden. Kijk. Ik gok op een Romeinse helm. Ja, volgens mij is het iets wat meer recents. Hè? En het komt onderuit een loopgraaf uit de Tweede Wereldoorlog tevoorschijn. En ik weet niet precies wat het is zelf. Nou, ik ook niet, maar ik herinner me uit de dumpzaken. Dan had je zo'n buis, daar zat een gasmasker in. Oké. Zou kunnen. Dan naar de Romeinse vondsten. Wat hebben we allemaal? Wat is dit bijvoorbeeld? Dit is een van de oudste vondsten die we tot nu toe hebben gedaan, waarschijnlijk. Dit is een bodemfragment van handgevormd aardewerk. En dit aardewerk werd in de eerste eeuw voor Christus vervaardigd. Meestal door de mensen zelf, ter plekke. Hoe kun je nou zien dat het handgevormd is? Doorgaans, als je het even goed schoonmaakt, zie je er wel eens wat vingertoppen in. En hierbij ontbreken de strepen die je bij aardewerk dat op draaischijf is vervaardigd wel duidelijk ziet. En dit aardewerk werd in de loop van de eerste eeuw na Christus verdrongen door de Romeinen geïmporteerde aardewerk. Daar hebben we hier iets van, hè, geloof ik, hè? Dit, hè? Dat is een beker geweest, hè? De bodem van een beker. Ja, van een geverfde beker. Ja? Dit aardewerk werd waarschijnlijk in Keulen geproduceerd. Je ziet, het is vrij wit, dunwandig aardewerk met een donkere verflaag eroverheen. En die is niet handgevormd? Die is niet handgevormd, hè. Je ziet heel duidelijk, zie je hier... Ja, die groeven, hè, die ringen, hè? De groeven en de ringen van dit draaitafel. Ja. Terwijl de archeologen verder graven, gaat Ger Hoeben op bezoek bij Sam Arts. Gaan we nou naar de plek waar we het allemaal gevonden hebben? Waar jij het gevonden hebt? Ja. Waarschijnlijk de jongste amateur-archeoloog van Limburg. En hier heb je het gevonden? Ja. Toen we het zwembad in de grond gingen doen, toen we het gingen graven, hebben we heel veel spullen gevonden. Ik wil je mooiste stuk zien. Kon je een kist vol gevonden? Zwaar. En dat heb je hier gevonden toen jullie het zwembad maken? Ja. En wat is het allemaal? Laat eens wat zien. Dit is zo'n bekertje voor uit te drinken. Volgens mij was het iets van 500 of 200 na Christus. Laat kijken. Oh ja. Heel mooi. En wat vind je nog meer mooi? Dit is een soort van fruitschaal. Dat was ook... Vond ik ook heel mooi, maar niet het allermooiste. Wat vond je dan het allermooist? Deze rand van een pot. En waarom? Ja, ik vond het wel mooi met die strepen en die kleuren. En ik vond het ook wel mooi. Ja, ik kijk ook wel. Ja, hij is strak, hè? Het was wel een grote, hè? Ja. Je had er bijna... eens kijken, je had er bijna in gepast. Ja. Ik vind het fantastisch. Bedankt dat je het liet zien. Om meer te weten te komen over prehistorisch en Romeins aardewerk, brengt Ger Hoeben een bezoek aan een Romeinse pottenbakker. Dag Robert. Hallo. Hallo. Hoe gaat het? Nou, goed. Ja, ik ben weer aan het Geen draaien. gezonde hand, hè? Ja, dat is geen probleem, Nee. want ik heb vieze handen. Robert, jij bakt hier potten zoals de Romeinen dat deden, hè? Ja,
Ja, precies. In een Romeinse oven die archeologisch verantwoordelijk is. En de potten die je maakt, qua vorm, die zijn ook allemaal... Die zijn allemaal Romeins, ja. Ja, Wat is dit? ja, het is geen drinkbeker, daar is het te groot voor. Maar ik denk een voorraadpot. Die vorm, hè? Ja. Zegt dat iets over de tijd waarin dit Ja, gemaakt werd? ja, maar dat is heel moeilijk, want deze vorm die hebben ze over 4 eeuwen gemaakt. Dus met kleine afwijkingen, met een dikkere rand of zo. Maar het is geen dure, het is geen terra sigillata met relief versiering. Wat is dit? Ja, dat is een drinkbekertje uit de 4e eeuw. Eind 3e, begin 4e eeuw. En daar staat op repelen mee. En dat is vul mij nog maar een keer of ledig mij. Nou, liever vul mij. Ja, toch? dat lijkt mij ook, ja. Dan durf ik het bijna niet te vragen. Nou, Maar kan ik dat ook? dat moet je proberen, zou ik zeggen. Ga er maar eens even achter zitten. Ja. Het is een ambacht, hè? Ja, het is een ambacht. Als ik het maar niet kapot maak. Nou, dat maakt niet uit. Ik pak er wel een hulpstukje bij. Moet Ja, er ook een dat- hand aan de binnenkant dan? Ja, dan moet 1 hand aan de binnenkant en dan gaat... Ja, ja, wacht, ik zal even stilzitten. Helemaal mis. Ja, want hij pakt hem tegelijk, hè? Ja, dat Zo moeilijk is dat. Niet nat gemaakt of zo. Nee, nee. Er wordt niks. We gaan naar die oven van je kijken. Robert, zowel dit gebouwtje als die oven die zijn helemaal authentiek Romeins, hè? Ja, ja, precies. Waren ze altijd zo groot, die ovens? Nee, over het algemeen waren ze wat groter, 1,5 maal zo groot als deze. Maar ik heb dus een klein werkend model nagebouwd die het perfect doet. Dat hebben jullie gezien. Je stookt in de grond eigenlijk? Ja, ja, precies, onder de grond in een stooktunnel met een gewelf. En dat komt uit op een ronde bakvloer met gaten rondom. En daaronder wordt dan gestookt. En op die bakvloer, daar komen de potten Daar te staan. komen de potten, ja. Hoe gaat het erin hier, hè? Dat deurtje, ja. Ja, Ja, en dat is een gat, hè? Dat is normaal Dat is gesproken gewoon een poortje, een poort, ja. En welke temperatuur heb je nodig? Nou, zeg maar 950 graden. En hoe lang stoken is dat? Nu of 6. Maar daarbovenop kun je beter Daar kan je hand leggen. niet, nee, dan blijf je eraan vastkleven. Bij de schoorsteen. Ja, die lucht die eruit komt is 850 graden. Ja, en dan komt het grote moment, dan gaat hij open. Dan Ja. komt, als het goed is, komt het aardewerk er heel uit. Ja, precies. En hoe weet je dan of het goed gebakken is? Deze is goed gebakken. Ja, en geen barsten. Klinkt als een klokje. Hey Ellen, je hebt wat gevonden. Ja, Wat is dat? waarschijnlijk prehistorisch aardewerk. Ik ben Prehistorisch. wel- Ja, het is handgevormd, dus dan is Ah, ja. het sowieso... ik ben het nou eenmaal aan het wegtrokken om te kijken of verder nog de grond in gaat. Dat is een grote scherf nog. Ja. Kijk. Dat is een mooie. Lijkt wel of hij gekleurd is, blauwig. Of is dat ook door het Ik denk het wel. En je ziet stoken. hier ook die kleine kuiltjes. Ja? Die zijn er met vingers in gemaakt. Ter versiering. Ja, zie je, net zwart, een beetje blauwig, Ja. groenig. Zo doen we nog wat. Ja, hier hè, zit er Ja. nog een stukje van. Hier, dit had ik nog. Dit kan wel. Ja, dat kan. Dit kan. Ja, er vallen sowieso ook wat plekken. Het is wel een grote geweest ook. Dit is inderdaad een hele grote geweest, ja. Dit is allemaal van de zijkant en van de rand. En normaal vind je ook nog wel. Dus het is wel leuk om een onderkantje te vinden. Ik denk dat dit het wel was. Ik denk het ook. Ja. Dat lag allemaal bij elkaar. Ja, jij hebt een goede dag gehad. Toch? Ja. Klaas, jullie hebben hier een aantal cirkels op de bodem gekrast. Waarom is dat? Wat is dat? Dat is een wand van een boerderij. Daar moet je palen op denken van ongeveer 30 centimeter doorsnede. Ik denk plus minus 2,5 meter hoog. Houten palen. Houten palen. Die palen zijn verrot. En dan krijg je dit soort fenomenen te zien. Ja. En dat houdt in dat je daar met een wand van een boerderij hebt te maken. Van een soort Romeinse inheemse bevolking. Die palen die hebben die verrotten en dan krijg je deze verkleuring te zien. Ja, maar het is geen gebouw, het is maar één wand. Ja, 6 meter verder ongeveer, plus minus 6 meter verder ligt de andere wand. Oh ja, daar ja. Je ziet ze wel even weinig lopen, die 2 rijen. Ja. Dus dat is de breedte van een boerderij uit die tijd. Hoe hoog was dat?
Ja, ik schat zo tussen de 2,5 meter ongeveer. Je moet er wel een Havix-blik voor hebben hoor, om het te zien. Wat zie je nou precies? Nou, je ziet toch duidelijk dat die grond waar die cirkels aan toegekrast zijn, die zijn door mensenhanden gemaakt. Alles wat daar buiten zit is de geschapen grond. Dat is de vaste grond wat wij noemen. Dat is niet door mensenhanden geroerd. Dus vandaar ook dat je die verkleuringen van die verrotte palen hier terug ziet. Het is dat je zoveel ervaring hebt, anders zou ik daar ook een paar cirkels trekken. Ja. Dit is eigenlijk hetzelfde als een bladzijde van een boek. Die slaag je weer terug, begrijp je niet. Maar dit moet je direct kunnen lezen. Die grond moet je ook kunnen lezen. Ja. En aan de hand van die ervaring zie je duidelijk dat dit los is geweest. Dit is door mensenhanden geroerd. Daarnaast is het de geschapen grond. Axel, er is heel wat omgewoeld. Kun je een balans opmaken? Ja, nee, dat kan ik zeker. We hebben nou in alle twee de proefsleuven hebben we grondsporen aangetroffen uit de Romeinse tijd. Waarschijnlijk van meerdere gebouwplattegronden. Dus we kunnen wel zeggen dat hier een nederzetting gestaan heeft uit de Romeinse tijd. Dus dezelfde periode als het villa-terrein. Had wat hier gevonden is iets te maken met die villa een paar 100 meter verderop? Ja, waarschijnlijk wel. De villa en deze sporen dateren waarschijnlijk uit dezelfde periode. Dus je kan je voorstellen dat in de villa de eigenaar van het complex woonde. Dat hier bijgebouwen stonden waar de werkers woonden of dat hier bepaalde ambachtelijke activiteiten hebben plaatsgevonden.